Dit weekend werd er volop genoten van allerlei soorten wijn in het wijndorp Groesbeek. Tijdens de wijnfeesten worden internationale en lokale wijnen geproefd. En vorig jaar kenden de wijngaarden in Groesbeek een recordoogst, maar dit jaar ziet het er heel anders uit. Het is druk tijdens de wijnfeesten in Groesbeek, het wijndorp van Nederland. Maar aan de druivenranken zie je geen druif meer hangen. Inmiddels zijn de meeste druiven al geoogst en het zijn er veel minder dan vorig jaar. Wijngaarden in heel Europa kampen met een karige druivenoogst door het slechte weer in het voorjaar. Zo ook bij wijngaard De Colognes. De oogst is een moeilijke jaargang. Hè. De druiven zijn wel van hele mooie kwaliteit, hè, maar we hebben afgelopen week natuurlijk ook wel wat regen gehad. Het is wel een kleinere oogst dan we normaal gewend zijn, maar het is wel echt super materiaal wat er binnenkomt. In het voorjaar hebben we veel koude nachten gehad. Dat was precies in de bloei, dan was het onder de 10 graden en dat vinden die wijndruiven niet lekker. Ze willen graag dat het wat warmer is en dat is gewoon belangrijk voor een goede vruchtzetting. Minder druiven dus, maar ze zijn wel van een hoge kwaliteit. Ja, we hebben een hele mooie augustusmaand gehad, dus er zitten heel veel suikers in die plant en in die druiven daardoor. Dus ze zijn echt heel smaakvol en rijper dan eigenlijk je vorige jaargang. Een kleine oogst betekent natuurlijk minder wijnproductie. Hoe groot de gevolgen zijn, is nog lastig te zeggen. Wereldwijd en Europawijd is dat lastig in te schatten, omdat daar ook nog veel voorraden liggen. Voor ons als wijnboeren in Groesbeek is het kleinere slokjes nemen en toch hopen dat je ook goed uitkomt met de wijnen die je eventueel van vorig jaar nog hebt. En net zoals onze rode wijnen van allemaal, die liggen nog op houten vaten. Dus daar spelen we altijd een beetje mee met wat extra voorraad, dat die later uitkomen. Liefhebbers van de Groesbeekse wijnen hoeven zich dus nog geen zorgen te maken. Gelukkig maar, want de lokale wijnen zijn populairder dan ooit. Nou, Nederlandse wijn wordt steeds bekender en mensen die willen toch gewoon meer weten over wijn. En daar doen wij het heel erg goed op en dat is heel erg leuk, past daarbij bij wat we hier doen. Zeker toen ik in 2008 begon, toen was het echt veel, veel kleiner. Hè. We zijn nu een hele tijd later. Ja, het hele weekend is uitverkocht. Hè. Dat hebben we ook nog nooit zo meegemaakt dat zoveel aanloop heeft.